Meneer, mag ik u misschien wat vragen? Ja. Kunt u mij uitleggen waarom u vanavond hier komt herdenken? We zijn met het gezin hier, met de jongens ook. Omdat we het gewoon belangrijk vinden dat we gewoon de vrijheid te danken hebben aan de mensen die voor ons in 40-45 voor de vrijheid gestreden hebben. Waar wij nog elke dag van kunnen genieten. Ja, nou, misschien vind ik het ook een beetje schijnheilig wat we hier doen. Als je nadenkt gaat dat we staan even stil bij de slachtoffers. Maar dat er nog zoveel daders vrij rondlopen. Zelfs van de Tweede Wereldoorlog nog 65, nu bijna 70 jaar na dato. Zoals meneer Faber, die vreselijke dingen heeft gedaan en nog steeds vrij rondloopt en er nooit voor is vervolgd. Vlak over de grens is gewoon een Nederlander en die zit daar en die heeft vieze handen. En die heeft, weet ik, meer dan 20 moorden op zijn naam staan en die is nog steeds, leeft die gewoon in vrijheid. Het feit dat daar een nazi vrij rondloopt, terwijl die eigenlijk in eerste instantie de doodstraf heeft gekregen. Dat het gewoon nog kan, dat er eigenlijk niks meer tegen gedaan wordt. Door de afschuwelijke daden die ze hebben gedaan, hebben ze verdiend dat ze, nou ja, ik ben er heel stellig in, maar die mogen niet leven, vind ik.